Goedemiddag iedereen en welkom op dit wekelijks webinar van Freestocks, waar Tom zijn unieke aandelen van deze week zal bespreken. Ik zal al eventjes zeggen, hij gaat zich focussen op een goudaandeel en zijn goudanalyse. Toch wens ik even nog Freestocks te bespreken. Want met Freestocks kan u commissievrij Amerikaanse aandelen en opties verhandelen. Dus een zeer mooi aanbod, ook echt het goedkoopste aanbod die u voor deze producten op de markt kan terugvinden. Onze website is freestocks.com, die kan u in het Nederlands zetten. Daar kan u alle informatie terugvinden. Ook een gratis demo-account kan u direct mooi hier downloaden. U vult onderaan uw gegevens in en u krijgt gedurende 1 week het gratis demo-account ter uw beschikking. Wanneer u graag een live rekening opent, kan dit ook direct via onze website. Open een rekening, u volgt de verschillende stappen en de rekening is in een 10-tal minuten geopend. Nu, het verkoopsplaatje van Freestocks is uiteraard die commissievrije handel. Die hebben wij uiteraard met onze directe concurrenten vergeleken en die kan u terugvinden onder brokervergelijk. Dus hier vindt u alle zaken, voornamelijk kostgewijs, maar ook qua platform, qua service die Freestocks aanbiedt, in vergelijk met de Giro. En als we dan het meest belangrijke topic, namelijk de kosten, gaan bekijken, kan u zien dat hier ziet u 15 concrete voorbeelden waarbij u 100 aandelen van bijvoorbeeld Apple, Microsoft verhandelt. Hoeveel betaalt u nu hiervoor bij Freestocks? Uiteraard $0 of €0. En u heeft hier een vergelijk met de meest gekende concurrenten. De Giro, Trade Republic, Lynx, Interactive Brokers. En ja, u ziet dat die concurrenten altijd duurder zijn. Dus ja, vooral met deze handel of wanneer u richt op commissievrij handelen, is Freestocks het beste aanbod beschikbaar op de markt. Dus neem gerust uw tijd om eventjes onze website te bekijken. Contacteer ons ook, moest u vragen hebben. Dit kan via e-mail of via chat of telefoon, info@freestocks.com. En u zal zien dat WH Selfinvest en Freestocks een zeer bereikbare broker is. Ik ga Tom erbij halen en hem als presentator uitkiezen. Dus Tom, het beeld en de klank is voor u. Ja, dankjewel Evelien. Ja, welkom iedereen. Ik ga het hebben over een goudaandeel. Ik heb vanochtend een goudrapport uitgebracht. En mogelijk is dit een van de aandelen die daarin staat. Er staan in dat goudrapport 11 aandelen. En ik denk dat het op dit moment een goed moment is om naar enkele goudaandelen te gaan kijken. Waarom goud? Nou, een van de dingen is natuurlijk onrust. Er is enorm veel onrust in de wereld en dat is altijd goed voor goud. Dus dat is één. Het tweede is, goud zit tegen een all-time high aan en heeft dat mogelijk vanochtend zelfs weer gehaald. Dus dat is ook zo'n punt van, het is echt wel even een belangrijk moment. Het lijkt erop dat goud ook verder door omhoog gaat en we gaan naar die $3000 per ounce en verder. En de aandelen, de goudmijnaandelen, zijn enorm achtergebleven. En hoe komt dat dan? Nou, dat is onder andere omdat heel veel goudmijnbeleggers in de laatste jaren naar crypto zijn vertrokken. Omdat ze dat zagen als een vervanging van goud. Nou, de cryptomarkt is nu ook behoorlijk onrustig. Men dacht dat Trump wel heel positief voor crypto zou zijn. En nou blijkt hij daar toch weer niet zo heel erg eerlijk te zijn als dat ze hadden gedacht over die markt. En bepaalde munten die eigenlijk in de standaard zouden moeten zitten, die wilden niet hebben.
En hij is dan toch weer zijn eigen plan aan het trekken waarmee hij het meeste zelf kan verdienen waarschijnlijk. Maar hoe dan ook, heel veel crypto-beleggers zijn daar teleurgesteld over. En hebben dus nu gezien dat de Bitcoin-koers enorm omlaag is gegaan, 30% ongeveer. En ja, dat gaat dus pijn doen. Dat wil nog niet zeggen dat crypto over is, maar het wil wel zeggen dat mensen het idee hebben van ja, misschien moeten we ook wel in andere posities gaan. En ja, dan is goud toch uiteindelijk wel een hele goede. Als we kijken naar het aandeel waar ik naartoe wil, dat is dit bedrijf. En dit bedrijf is Alamos Gold. En nu zien we hier de 3 zaken waar ze zitten. De producerende mijnen. Island Gold District, de Young-Davidson Mine en Mulatos District in Mexico. Dus dat is hier in Noord-Amerika. En ze hebben in Turkije hebben ze dan nog een development project. Plus ze hebben in Canada en de Verenigde Staten nog een aantal zaken die in development zijn. Dat ziet er gewoon erg goed uit. En ze hebben een goudproductie van 580 tot 630.000 ounces. En ze hebben een kostprijs die ligt onder de $925 per ounce. Ja, met een goudprijs van bijna 3000, dan weet je dat daar zelf erg veel marge tussen zit. Dus dit gaat erg goed. Als we dan kijken naar de grafiek, dan zien we dat we al heel lang, want dit is 2002, en dat is in augustus 2002, zie je dat die lijn omhoog is. Natuurlijk, er was dan tussen april 2023 en april 2024 is er niks gebeurd, een jaar lang niks. Daarna hebben we een stijging gezien, die kwam tot zeg eventjes 20. En toen is vervolgens weer een flinke tijd, een half jaar is het stil geweest. En we zien hier kwam er een koopsignaal en we zien hem omhoog. En we zien hier, ik heb hem zelf getekend, dus geen automatisch koopsignaal. En we zien hier ook die lijn, we zijn dus echt weer verder omhoog. We hebben eventjes een testje gehad van een topje en we zijn er weer doorheen. Het ziet er erg gunstig uit voor dit aandeel, maar het is natuurlijk al wel onderweg van 1780 naar nu 2480. En in een markt, in de laatste dagen, in maart, is de markt gigantisch gedaald, terwijl dit aandeel omhoog ging. Nou, dat wil je natuurlijk hebben, hè? Dat je aandelen hebt die tegen de markt ingaan. En dat kan met goudaandelen. Als de markt crasht alles. Dus dan is geen lieve moedertje die je dan kan helpen. Maar je ziet nu met dit, als de markt daalt, dan heb je kans dat dit soort aandelen wel stijgen. En als de markt zou crashen, dan is dit soort zaken, dit soort aandelen behoren tot de eerste die omhoog gaan, als die goudmarkt maar goed blijft. En die goudmarkt ziet er gewoon gunstig uit. Fysiek goud, er is heel veel gevraagd voor de Verenigde Staten. En dan kan je afvragen, waarom moet er zoveel goud naar de Verenigde Staten? Nou, dat kan ik uitleggen. Er moet een audit komen op Fort Knox. Sorry. En Fort Knox, daar ligt de Amerikaanse goudvoorraad. Alleen die is al 60 jaar niet geaudit. En nu heeft Trump gezegd, ik wil dat er een audit gaat plaatsvinden. Nou, dat goud, dat ligt daar mogelijk al niet meer. Waarom niet? Omdat dat goud is uitgeleend, is verpand, er is van alles mee gebeurd. En ja, daar is mee gehandeld en er liggen contracten onder, dat bepaalde zaken dat er moet gebeuren. Maar dat goud, dat is rondgegaan, dat is weg. Nou, wat er nu dus gebeurt, is dat er duizenden kilo's aan goud naar de Verenigde Staten toe gaan om Fort Knox weer snel te vullen voordat die audit komt. Want als die auditors komen, dan willen ze goud zien. Die willen geen contracten zien, dat het goud onder contract staat. Nee, die willen gewoon goud zien. Dus dat is er nu gaande. Ja, daarnaast is er dan vanuit China nog steeds een grote vraag naar goud. En we zien ook dat de goudhandel, de fysieke goudhandel, zich verplaatst van Londen naar China. Omdat daar veel meer plaatsvindt. Dus er is het een en ander gaande. Goud is geld. En natuurlijk, crypto is dan modern, maar wat is crypto? Niet iedereen heeft daar het vertrouwen in, terwijl goud dus wat dat betreft wel het vertrouwen nog steeds heeft. Alleen, ja, hoeveel is goud dan precies waard? Ja, dat is altijd de vraag. Zolang het geen echt geld is in munten, blijft dat natuurlijk een beetje een vraagteken van hoeveel is het. Op het moment dat er een munt komt die echt gebruikt gaat worden,
met goud als onderpand, dan weten we hoeveel goud echt waard is. Tot dat moment weten we dat niet, maar het is nog steeds zeer gewild. Het is niet voor niets dat ook de centrale banken nog steeds enorme voorraden aan goud hebben, want het dient nog steeds als basis voor het geldsysteem. Alleen de koppeling met de munt is verdwenen in de loop van de tijd. Nou, wat wil ik nu even laten zien over Alamos? Als we gaan kijken naar eerst even een nieuwsfeitje. Waarom is die koers omhoog? Want hij is nog een 52 week hoogtepunt, zelfs nog een jaren hoogtepunt, misschien zelfs al all-time high. Dat weet ik eigenlijk niet, want ik ben niet helemaal teruggegaan nu in deze video. Maar we zien dus dat het omhoog is gegaan, mede door de goudprijs die omhoog is. En ook mede omdat ze meer winst hebben gemaakt in het vierde kwartaal dan analisten verwacht hadden. Dus dat is dan het positieve. Het bedrijf is zo'n 10 miljard waard. Dat maakt in de goudprijs, in de goudmarkt moet ik zeggen, dat het een middenspeler is. De grootste spelers die zijn tussen de 30 en 50 miljard waard. En dan heb je de 10 miljard daaromheen, dat zijn de middenspelers. En de kleintjes die zijn maar onder de 2 miljard. En zo ongeveer is die verdeling en er zit uiteraard wel wat tussen. Maar het gaat goed met dit bedrijf. Nou, dan eventjes naar de cijfers. Even kijken naar de statistiek. En dan zie je dat die waarde van het bedrijf in 2023 nog 5 miljard en nu 10 miljard. Dus dat is leuk opgelopen. We zien de koers-winstverhouding. Die is steeds rond de 30 en voor volgend jaar rond de 20. Nou, dat is niet goedkoop. Maar ja, het aandeel doet het beter dan verwacht. Dus daar is op zich niks mis mee. Dan eventjes kijken naar de groei. Ja, we zien de earningsgroei 86%. Ja, oké, dat kan dan wel kloppen. En we zien een revenue omzetgroei van 47%. Dat gaat dus heel hard. En dan is het van belang hoeveel cash en hoeveel schuld is. Er is schuld 287 miljard en er is cash miljoen. En cash 350 miljoen. Maar belangrijker, er is een levered free cash flow, dus na belastingen, van 334 miljoen. Dus ze hebben geld zat, loopt allemaal goed. Er is een klein dividend, vind ik ideaal, want dat houdt de directie scherp. Dat ze toch geld moeten hebben om te kunnen betalen aan de dividendhouders of de dividendrechthouders. En dat betekent dat niet die kaspositie maar groter en groter wordt. Deze 350 miljoen, nou, dat is mooi, dat is niet overdreven, dus dat is netjes. Er is wel een short van 0,91%, maar het is niet overdreven veel. Dus dat is niet een probleem, laten we maar zo zeggen. Kijken we even naar de financials. Kijk naar de omzet, die zie je mooi groeien. Van 800.000 2022 zie je hem gewoon netjes groeien naar nu 1,3. En dan ook de winst, operationele inkomen, dat zie je ook fors omhoog lopen. Dus dat is netjes. Allemaal mooi. Analisten, nou, er zijn er 9. En wat zeggen die dan? Die zeggen van ja, we verwachten eigenlijk dat die trend omhoog gaat. Dat er nu nog steeds meer winst, ook naar volgend jaar. Maar we zien wel dat het ietsje minder is dan dat ze voorheen dachten. En dat is gek, want 90 dagen geleden was dan het vierde kwartaal. En toen dachten ze 1,25 en nu denken ze 1,19, terwijl het is meegevallen in het vierde kwartaal. Maar goed, misschien zijn ze wat voorzichtiger geworden. Ook voor volgend jaar in plaats van 1,35 denken ze nu aan 1,30. Het is niet schokkend, maar het is positief en ze maken nog steeds winst. Dus daar ga ik me geen zorgen over maken. Kijken we naar de houders, dan zien we dat de institutionele beleggers er niet zijn. Wel de beleggingsfondsen. Ja, dan zie je dat Van Eck, en dat is een belangrijke in de edelmetalen, die heeft een 10% belang. Dus dat is echt wel een groot belang. Ja, ik ben hier zelf weg van. Ik ben hier ook aandeelhouder van. Dit is gewoon een mooi aandeel. Maar je moet weten, het is wel al een rijdende trein. Want hij is natuurlijk al begin dit jaar is hij, van start gegaan. En je ziet, het is echt wel koopwaardig. We zien hier de MACD. Dit is de 50, dit is de 9. En we zitten gewoon hartstikke goed. Het loopt netjes. Ja, dat gaat misschien een keer eindigen. Maar op dit moment ziet het er goed uit. Zeker nu ook de goudprijs goed gaat. En we zien gewoon steeds meer beleggers richting die goudmarkt toeschuiven. En die goudmarkt is niet zo heel groot. Kijk, als het grootste bedrijf zo'n 50 miljard waard is.
En we zien een Nvidia die van 3 biljoen naar 2 biljoen is gedaald. Dat zijn bedragen, dan is die 50 miljard bijna niks. Dus die hoeveelheid geld die in goudaandelen zit, is verhoudingsgewijs ten opzichte van tech-aandelen heel klein. Dus een kleine verschuiving bij grote partijen heeft al een enorme consequentie voor de koersen. En je ziet, het loopt gewoon netjes op. Dat is niet bij alle goudaandelen zo. Dus vandaar dat het wel belangrijk is om echt goed te kijken van, hey, wat zijn nou de interessante aandelen? Daarom heb ik een groot rapport geschreven, goudaandelen.com. Daar kan je meer informatie lezen daarover. Want ja, niet alles is nu interessant. De aandelensector in die goudmijnbedrijven, die is echt achtergebleven. Dus ik verwacht nu, en we zien ook in verschillende grafieken daar, dat de koopsignalen gaan komen. Sommige zijn er nog niet. Dan zijn er wel dingetjes van, nou, als hij dat en dat haalt, dan is het koopsignaal. Ja, dan wordt het wel interessant. Dit aandeel had je eigenlijk al een 3 maanden geleden moeten gaan voorsorteren. Er zijn aandelen die komen er nu aan. Dat maakt het zo interessant. Vandaar ook dat ik dat rapport heb geschreven. Evelien, zijn er vragen? Hallo Tom. Ja, er zijn inderdaad vragen. Voornamelijk een vraag van hoe lang dat die trend naar het goud of in de stijgende goudprijs zal aanhouden. Ja, als ik dat wist. Zolang Trump er een puinhoop van maakt, denk ik dat het goed gaat met goud. Nou, dat betekent 4 jaar. Want Trump blijft een puinhoop van maken. Dus ja, dat zou mijn logische antwoord zijn. Tenzij hij een keertje stopt met roken. Definitief. Dan is het Corsair misschien. Maar dan zou een J.D. Vance het overnemen. En die heeft helemaal geen beleid op dit vlak. Dus nee, ik denk dat dit zeker 4 jaar kans maakt om verder te gaan. Want het wordt alleen maar erger, heb ik het idee. Ik zie geen verbeteringen. Ik zie niet dat Trump iets leert of dat hij iets geleerd wil hebben. Dus het enige is even, er zou wat schokjes kunnen zijn. Stel je nou voor, ik vind het nog niet zo heel erg geloofwaardig, maar stel je nou voor dat de oorlog in Oekraïne echt zou aflopen. Dan zou dat even een positief schokje kunnen geven. Maar dan blijft de economische puinhoop die Trump er nu van maakt, die blijft bestaan. En wat is dan die economische puinhoop van Trump? Nou, dat zijn uiteraard de importtarieven, die gewoon slecht zijn voor de economie. Maar het is ook heel belangrijk dat uitkeringen in de Verenigde Staten nu niet uitgekeerd kunnen gaan worden, omdat die systemen plat liggen. En de ambtenaren zijn ontslagen in 45 van de 50 staten. Dus dat maakt dat tientallen miljoenen Amerikanen die van check tot check leven iedere maand, dat die geen geld meer gaan krijgen de komende tijd. En dat gaat een enorme crisis teweeg brengen. En ja, dat is goed voor goud, hoe lullig dat ook klinkt. Dus ja, dan zou je dus in goudmijnaandelen moeten zitten. Of in het fysieke goud. Nou, fysieke goud is prima, heb ik zelf ook, maar dan heb ik als spaargeld. Goudmijnaandelen heb je in feite vanwege de hefboom. We zien hier, Alamos heeft een kostprijs van $1000 per ons. En de opbrengst is $3000 per ons. Dus $2000 aan winst. Als de goudprijs dan nog weer verder omhoog gaat, dan heeft dat een hefboom op de winst van het bedrijf. Dus in die zin zie ik die goudmijnaandelen flink omhoog gaan. En juist omdat die in een heel groot gedeelte zijn die gewoon pertinent achtergebleven en goedkoop. Dit is dus, Alamos is een van de duurdere goudmijnbedrijven die er op dit moment zijn. Maar je ziet wel een keiharde en een prachtige trend omhoog al heel lang. Dus wat dat betreft is het hartstikke mooi. Maar er zijn aandelen die zijn in feite mooier omdat die nu koopwaardig worden. Zijn er nog meer vragen? Nee, dat was het inderdaad met de vragen. Dan rest er mij nog aan iedereen alvast een fijn weekend te wensen. Ook aan u, Tom. En dan zien we elkaar volgende week terug. Hè? Houdoe.